De schaarste aan SRD's is momenteel voor alle banken een zorgpunt. Dit bevestigt Montague McLeod, acting managing director van de Republic Bank, tegenover onze nieuwsdienst. Dit gebrek aan geld leidt volgens de bankier tot lege ATM-machines over het gehele land. Door de schaarste waren sommige banken genoodzaakt hun daglimiet te verlagen. Volgens het avondblad De Wes heeft de governor van de centrale bank bevestigd dat er een lading met SRD's onderweg naar Suriname is. Door een vertraging wordt de boot echter pas 18 juli verwacht. McLeod begrijpt de irritatie bij de gemeenschap. Hij roept de gemeenschap daarom op zoveel als mogelijk elektronisch te betalen. Gasgebruik is aanwezig. Ja, en gasgebruik is gratis. Dus eigenlijk, want nu als je een ATM gebruikt en je gaat naar een ATM van een andere bank, betaal je wel een fee voor het gebruik maken van die ATM. Gebruik je je pinpas in de winkel, heb je geen fee. Dus we moeten eigenlijk met z'n allen zoveel als mogelijk gaan pinnen. Toch? En dat komt ons allemaal ten goede. Ik had het eigenlijk over als ik van de Republic Bank ben, kan ik met mijn pinpas gaan pinnen bij een DSB ATM. Ja, dat kan als ze geld hebben. Geruchten alsof gasgebruik door de schaarste aan SRD's niet meer mogelijk zou zijn, worden ontkend door McLeod. Hij verzekert dat deze mogelijkheid nog steeds aanwezig is. Gasgebruik is aanwezig. Ja, en gasgebruik is gratis. Dus eigenlijk, want nu als je een ATM gebruikt en je gaat naar een ATM van een andere bank, betaal je wel een fee voor het gebruik maken van die ATM. Gebruik je je pinpas in de winkel, heb je geen fee. Dus we moeten eigenlijk met z'n allen zoveel als mogelijk gaan pinnen. Toch? En dat komt ons allemaal ten goede. Ik had het eigenlijk over als ik van de Republic Bank ben, kan ik met mijn pinpas gaan pinnen bij een DSB ATM. Ja, dat kan als ze geld hebben. Montague McLeod, acting managing director van de Republic Bank. Hij zegt dat de schaarste aan SRD's momenteel een uitdaging is voor alle banken.